Goedenavond allemaal, van harte welkom bij deze uitzending van het Alzheimer Café van de maand maart. Welkom aan alle kijkers thuis, van harte welkom aan de vele aanwezigen hier bij ons. Wij zijn heel erg blij dat we vanavond zoveel mensen hier bij ons hebben zitten. En ik zeg het elke keer tegenwoordig, maar ik zeg het weer. Ook de mensen thuis die vanuit thuis kijken. Fijn dat u kijkt, maar ook u bent van harte welkom bij ons hier in het café. Precies. We noemen het café, maar het is eigenlijk vooral een heel gezellig ruimte om samen te zijn. Vanavond gaan we het hebben over onbegrepen gedrag bij dementie. Naast mij staat Catherine, ik ben Nicole en onze gastspreker van vanavond is Rosemarie Prevost. Ik dacht nog van tevoren. Onthouden. Rosemarie Prevost. Van harte welkom. Jij bent specialist ouderengeneeskunde bij de zorggroep en vanuit die hoedanigheid hebben wij jou uitgenodigd. Maar wil je nog iets meer over jezelf vertellen? Wil je even voorstellen? Ja, de naam en de functie hoeft er niet. Maar ik werk in het verpleeghuis, maar ik werk ook heel veel in de eerste lijn samen met de huisartsen en de trajectbegeleiders. Ik doe ook diagnostiek dementie in de thuissituatie. Dus ik zie eigenlijk mensen met dementie. Nee, ik zie heel veel ouderen, zo moet ik het zeggen. En ik zie ook heel veel mensen met dementie. Van het beginstadium eigenlijk tot een gevorderd stadium. Ja. Nou hebben we het vanavond over onbegrepen gedrag. Dat is best wel een benaming waarvan mensen zeggen van ja, wat moet ik me daarbij voorstellen? Kun jij dat een beetje uitleggen? Ja, er zijn eigenlijk twee termen die gebruikt worden. Onbegrepen gedrag en probleemgedrag. Nu zeg ik altijd, ja, onbegrepen gedrag hoeft geen probleem te zijn. Een probleemgedrag is het wel. Wat ermee bedoeld wordt is dat bij mensen met dementie gedrag zich voor kan doen wat als een probleem ervaren wordt. Of door degene zelf of door de omgeving. Maar dat zegt natuurlijk niks over de oorzaak of bij wie. Dus bij wie het probleem ligt en hoe het komt. Maar het is wel heel erg belangrijk om dat na te gaan. Om ook te kijken, God, kun je dat voorkomen? Kun je dat ook oplossen? En waarom is dat belangrijk? Omdat het voor degene zelf lastig kan zijn. Maar ook voor de omgeving, voor een partner, voor kinderen. Als zich gedrag voordoet wat lastig is. Maar ik noem altijd als voorbeeld voor sommig gedrag is in bepaalde omstandigheden lastig. Heel stom voorbeeld, hè. Op een nudistenstrand is het normaal dat mensen naakt lopen en de rest, degenen die gekleed zijn, die zijn afwijkend. Als ik hier nu binnen zou zijn gekomen zonder kleren aan, dan zou ik degene zijn die afwijkend is. Ja. Nou, zo moet je eigenlijk wel ook altijd naar gedrag kijken. Wat mensen doen hangt ook, en wat als probleem wordt ervaren, hangt ook heel erg ervan af in welke omstandigheden dat is, in welke situatie. En is het dan ook zo van het voorbeeld wat jij noemt, is heel duidelijk, hè? Maar dat is ook een beetje wat wij als maatschappij zeg maar bedenken. Hè? Dan als we bij elkaar zijn, dan hebben we, behalve op een nudistplek, hebben wij kleding aan. Maar ik kan me ook voorstellen dat iets wat ik bij bijvoorbeeld mijn partner of een familielid als probleemgedrag ervaar, dat bij anderen helemaal niet als probleemgedrag. Ja. Kan dat? Ja, natuurlijk kan dat. Want gedrag is iets tussen mensen. En wat de een normaal vindt, is bij een ander minder normaal. En het ligt ook aan jezelf. Als je zelf vermoeid bent, snel prikkelbaar, niet fit, kun je een minder hebben van een ander. En dat heeft er niks met dementie te maken. Dat geldt voor iedereen. Ja. Ja. Wat wel is bij dementie, weten we dat probleemgedrag veel voorkomt. En wat versta jij dan onder probleemgedrag? Gedrag? We hebben het eigenlijk over onbegrepen gedrag. Ja, die term wordt door elkaar gehaald. Laten we maar even zeggen, er wordt hetzelfde mee bedoeld. Er wordt hetzelfde mee bedoeld. Dat is al een duidelijkheid. Het is eigenlijk gedrag wat als een probleem ervaren wordt. Als er geen probleem, ik zeg altijd als mensen komen, God, ik heb er last van, is het een probleem? Ja. Die vraag begint het mee. En ook voor wie is het een probleem? Want voor jezelf of voor de ander. Ja. Want als je nou kijkt, apathie. Is dat probleemgedrag? Dat ligt eraan. Misschien kun je toch nog even uitleggen wat apathie is? Want voor ons precies, is dat daar begint het mee. Wat is apathie? Apathie betekent dat je niet meer tot handelen kunt komen. Dus dat je geen initiatief kunt nemen. Je zit op de bank en je komt tot niks meer. Nu kan dat ook komen bij iemand die erg depressief is.
Dan kan dat ook voorkomen, maar dan noemen we het geen apathie. Apathie is echt een aandoening, is echt ook iets wat bij dementie voor kan komen. Maar daar heeft degene zelf geen last van. Die is zich daar ook niet bewust van, die heeft daar geen last van. Maar zeker voor een partner kan dat heel erg lastig zijn. Als je nooit een gesprek kunt voeren. Nu, wij voeren een gesprek, jij zegt wat, ik zeg wat. Bij apathie moet het allemaal van de andere kant komen. Iemand begint niet uit zichzelf een gesprek, komt niet zelf tot handelen. Betekent voor de partner dat hij alles moet aandragen. Het wordt eenrichtingsverkeer. Ja. Voor de partner is dat een probleem. En is het ook heel belastend. Het is soms zwaarder als iemand die boos wordt thuis. Want dan heb je wel interactie als iemand boos wordt. Ja. Maar voor degene zelf is het geen enkel probleem. Maar de partner is natuurlijk anders gewend. Dat, maar ook, dat sowieso. Maar je kunt geen gewone relatie meer hebben als een van de twee apathie heeft. Want is het dan ook heel belangrijk om te weten hoe iemand altijd van tevoren gefunctioneerd heeft? Ja. Dan begin je eigenlijk al van om te kijken wat is dan die oorzaak van probleemgedrag. Dan is het heel belangrijk om te weten, wat is eigenlijk normaal voor iemand? Was iemand gewend? Wat zijn karaktertrekken van iemand? Wat vond iemand prettig of juist niet prettig? Dat is heel belangrijk om te weten. Om ook te snappen waarom de een misschien wel boos wordt of geïrriteerd wordt in een bepaalde situatie en de ander niet. En ook bij het oplossen van het probleem, voor zover dat kan, is dat heel belangrijk om te kijken, wie is die mens achter die dementie? Wat is dat voor iemand? Daar begint eigenlijk het oplossen van het probleem mee. Maar ook, wie is die ander? Want ik zei, het is probleemgedrag bij dementie. Maar het probleem kan ook, zoals bij apathie, kan ook soms bij de ander liggen. Ja, dat er gewoon al meteen alles uit handen neemt of zo. Ook dat, ja. Of al meteen begint te ratelen dat de ander niet meer tot gesprek kan komen. Bijvoorbeeld, ja. Dus je moet altijd goed kijken van wanneer doet zich het probleem voor, bij wie? En wie heb ik tegenover me? Ja. En kan het ook door een lichamelijke oorzaak ontstaan, de probleemgedrag? Ja, een probleem, wat ik net vertelde, dat is meer in de interactie met mensen. Maar je kunt ook vanuit jezelf, zonder dat iemand erbij is, ook probleemgedrag laten zien. Doordat iemand bijvoorbeeld, het kan door pijn komen, dat iemand heel onrustig en prikkelbaar wordt door pijn. Maar het kan ook komen dat door de schade in de hersenen, bijvoorbeeld iemand dingen ziet die er niet zijn, of denkt wat er niet, dingen denkt die niet kloppen. En zich daar niet zelf meer in kan corrigeren en daar bijvoorbeeld onrustig van wordt, of achterdochtig of bang. Dus ook dat hoort bij de analyse, om te kijken wat gebeurt er nu eigenlijk. En is dat iets wat door het karaktertrekken komt of door de omgeving, een hele drukke omgeving bijvoorbeeld, kan iemand onrustig maken. Komt het door pijn. En soms weet je het niet precies. Daar kom je niet helemaal achter, maar het kan dus ook gewoon door de hersenen zelf gemaakt worden als het ware. En is dat dan iets wat zich ontwikkelt, wat dan bijvoorbeeld steeds erger wordt, of kun je dat niet zeggen? Ja en nee. Soms, dat is ook een antwoord. Soms heeft iemand van begin af aan van de dementie ergens last van wat steeds meer wordt, naarmate de dementie vordert. Maar dat kan ook andersom zijn. In het begin hebben mensen ook soms last ervan dat je realiseert bijvoorbeeld dat je het niet meer allemaal weet. Dat je geïrriteerd raakt omdat je niet meer, bijvoorbeeld het aankleden niet meer lukt. Of dingen doen die je, ik noem maar iemand die goed kon tekenen en dat lukt niet meer goed. Dan kun je boos worden of geïrriteerd worden. Als je daar niet meer zo'n last van hebt, dat je niet meer in de gaten hebt dat je het niet meer kunt, neemt die boosheid dan ook wel weer af. Ja, dat is helder. Ja. Maar de partner kan ook boos worden op het gegeven dat iets niet meer lukt bij de ander, bij de persoon die dus dementie heeft. Ja, daarvoor is het heel erg belangrijk dat er ook uitleg aan de partner is. Goed kijken wat er aan de hand is. Hè. En aan de partner ook goede uitleg geven. Daar hebben we ook, er zitten hier mensen ook in de zaal, trajectbegeleiders voor. Bij mensen met dementie in de thuissituatie hopen we altijd als dokters dan dat er een trajectbegeleider bij is. Iemand die het traject begeleidt, zoals ze dat zegt, maar die ook uitleg kan geven, ook mee kan kijken, hoe komt het nu? Hè? Want het liefste voorkom je eigenlijk problemen. Ja. Dus als het enigszins kan, voorkom je die. En door vroeg in het traject in te stappen, degene goed leren kennen,
degene met dementie, maar ook diegene daaromheen, Ja. minstens, eigenlijk als het om een echtpaar gaat, beide, maar ook als er een andere mantelzorger is, door die goed te leren kennen, is mijn ervaring dat je heel veel dingen kunt voorkomen. Want dan, ja. Ja. Maar er zijn allicht situaties dat het toch moeilijk is, ook voor een trajectbegeleider bijvoorbeeld. Is er dan ook altijd dat ze nog terug kunnen vallen op een team, op jou? Of? Ja, dat is sowieso, de trajectbegeleiders hebben wekelijks overleg met een team waarin een psycholoog zit, een specialist ouderengeneeskunde. Een psychiater kan er soms bij aansluiten. Er zit ook een wetszorg- en dwangdeskundige. Ja. Dat is eventjes een hele zware term, maar die kijkt ook mee van, worden mensen niet gedwongen, hebben mensen voldoende vrijheid in de zorg die ze krijgen. Daar kan iemand besproken worden waar de trajectbegeleider denkt, wat moet ik daarmee doen? Nou, soms is dat voldoende. En soms kan het ook zijn dat de psycholoog of de arts gewoon een keer meekijkt in de thuissituatie. Dat gebeurt regelmatig. Ja. Ja. En vooral wat je net zei, kan het ook van binnenuit komen. Ja. Juist om te kijken, waar komt het nu vandaan? Als iemand lichamelijke klachten heeft en daardoor geprikkeld en geïrriteerd raakt, ja, dat vraagt een andere aanpak. Als iemand die last heeft van de muziek die aanstaat of te veel bezoek, dat kan ook wel eens. Nou, ik heb het wel eens meegemaakt dat het gebit niet meer goed sloot, waardoor daar pijnreacties van kwamen en dat daar de mens echt last van had en boos werd en dergelijke. Ja. En bleek gewoon aan het gebit te liggen. Ja, soms is het heel simpel. Ja, gelukkig. Maar het lastige is dan dat soms iemand niet zelf aan kan geven dat het pijn doet, dat hij last heeft. Want anders dan zou je daar veel eerder bij zijn. Ja. Is misschien een gekke vraag, maar is het zo dat mensen met dementie, dat er altijd wel probleemgedrag op den duur ontstaat? Of kan je dat eigenlijk ook niet zeggen? Heb ik nou weer een ja-nee? Nou, nee, er zijn wel onderzoeksgegevens voor. In de thuissituaties komen we bij ongeveer 40% van de bij 60% van de mensen komt probleemgedrag voor. Bij 40%, maar dat was met die wetszorg en dwang, komt er ook wat onvrijwillige zorg voor. Dat mensen soms ook wat gedwongen worden, niet meer in hun vrijheid worden aangetast. In een verpleeghuis zie je dat daar komen mensen al omdat er problemen zijn, is toch wel 80 tot 90% waar probleemgedrag is. Ja. Dat klinkt heel zwaar, maar je moet je voorstellen, dat is natuurlijk wel van heel licht. Ja. Kleine probleempjes tot grote problemen. Die zitten allemaal in dat percentage. Ja. In die zin klinkt onbegrepen gedrag wat milder of zo, maar dat kan Ja, mijn alleen eigen... onbegrepen gedrag hoeft geen probleem te zijn. Als ik niet snap waarom jij wat doet, Dat is waar, hoeft dat geen probleem te zijn. Nee. Maar daarom is het ook wel heel belangrijk dat je de geschiedenis van de persoon weet. Ja, heel belangrijk. Om daar in ieder geval beter op in te kunnen spelen. Heel belangrijk. De cliënt kennen, zoals we dat zo chic noemen in zorgtaal, is heel belangrijk weten wat heeft iemand meegemaakt, wat is dat voor iemand, hoe reageerde iemand in het verleden, maar ook wat zijn iemands gewoonten. En ik vind zelf altijd van ik weet niet, het zal niet voor iedereen gelden, maar bij het horen van bepaalde muziek bijvoorbeeld, dan kun je, als iedereen voor zichzelf nagaat, kun je soms vrolijk worden, verdrietig, onrustig, weet ik wat. Dat kan wat oproepen of geuren, kan dat ook soms doen, herinneringen aan vroeger. Ja. Dat weten kan heel veel helpen in het voorkomen van probleemgedrag. Ja. Hey, en als iemand dat signaleert, zeg maar, dan kun je gaan kijken waar komt het vandaan en kunnen we daar wat mee. Kun je daar ook, het is ook een rare vraag misschien, zijn er ook medicijnen voor of zo? Ja, dat ligt Maar aan waar het ook komt. Ja, ik wou zeggen, ligt natuurlijk ook aan wat er is. Ja, want medicijnen is eigenlijk, maar medicijnen hebben ook bijwerkingen. En medicijnen kun je eigenlijk alleen maar geven als je ook weet dat er echt iets is wat je behandelt. Pijn is logisch, pijnstillers. Maar ik zei het straks, van als mensen van binnenuit onrustig worden omdat ze dingen denken die niet kloppen. Bijvoorbeeld achterdochtig worden, doordat ze denken, ik word bespied of ik word afgeluisterd. Dat kan soms. Daar kun je soms met medicijnen wel wat aan doen. Of als iemand dingen ziet die er niet zijn, dat klinkt heel raar. Maar er zijn bij Lewy body dementie, dat is een bepaalde vorm van dementie, kunnen mensen soms dingen zien die er niet zijn. Als ze daar nu last van hebben, want je hoeft dat niet te behandelen als iemand er geen last van heeft. Als iemand er last van heeft, bestaan er wel medicijnen voor. Ja, want dat kan heel angstig ook zijn natuurlijk. Dus je moet altijd kijken inderdaad wat het gevolg is. Wat het gevolg is. En als het gevolg heel ernstig is voor iemand, als hij echt lijdt daaronder.
en je krijgt het niet op een andere manier opgelost, ja, dan moet je soms met medicijnen werken. Liefst zo kort mogelijk en het liefst ze ook wel weer afbouwen als dat kan. Ja. Maar goed, er is steeds meer dat er steeds minder medicijnen gebruikt worden als het enigszins kan. Ja. En dat er meer gekeken wordt van, goh, waar kunnen we de dagbesteding bijvoorbeeld inzetten om op die manier een positief gevoel te krijgen. Dus eigenlijk kijken naar, ja, hoe kun je het leven prettiger maken voor degene zelf, maar ook voor de partner. Want als de partner het er beter mee om kan gaan en er beter volhoudt, klinkt dan wat zwaar, maar soms is dat wel zo, kan het toch wel heel zwaar zijn. Als je daar oog voor hebt, dan kun je het dan gaat het langer thuis goed, maar liefst zonder pillen. Want van pillen, als je een pil geeft die suf maakt, ja, dan gaan die hersenen niet beter werken. Dan, als je de grip kwijtraakt op de omgeving, je krijgt ook nog een pilletje bij, kan er alleen nog maar meer worden. Ja. Mensen kunnen gaan vallen. Dus er ontstaat mogelijk dan ook nog meer gevaar. Precies. Ja, dus je moet heel goed af. Soms kan het niet anders. Als iemand bijvoorbeeld 's nachts niet slaapt, dan slaapt de partner ook niet. Nou, dat is heel uitputtend, dan moet je wat soms. Ja. En, Is het ook zo dat partners, mantelzorgers het soms ook lastig vinden om aan te kaarten bepaald probleemgedrag? Ja. Dat ze zich er misschien een beetje gek over voelen? Of, dat is een hele goede vraag. Want ik denk dat er heel veel verborgen blijft. Ook voor kinderen vaak kom ik tegen. De kinderen denken, nou, het gaat allemaal wel. Want bij partners schaamte, ook soms de angst dat als je het zegt dat consequenties heeft. Hè? De angst dat misschien dingen thuis veranderen moeten. Dat maakt dat mensen soms pas laat zeggen. Maar de trajectbegeleiders is mijn ervaring dat die wel, als ze iemand goed kennen, daar ook wel weer doorheen prikken. Ja. Want we weten dat dat heel vaak speelt. Ja. Dus de trajectbegeleider die gaat dan echt in gesprek met de mantelzorger om ook te kijken van, goh, kan daar eventueel ook nog naar gekeken worden? Ja. Van, kun je daar nog winst maken? Ik kan me voorstellen, ik ben nogal een rebeltje, maar dat dan net averechts kan werken. Dat zij daar als het ware een spiegel voorhoudt van, goh, kijk daar eens naar. Van, mogelijk kun je daar je voordelen op doen om even niks te zeggen in plaats van meteen klaar te staan. Gewoon, de trajectbegeleider is er voor beide, hè? Dus ook voor de mantelzorg. Daar tips in geven is helpend. Dan heb je wel een vertrouwensband nodig. Hè? En vooral altijd kijken, gods, wat helpt degene met dementie? Wat wil die naar de toekomst? Hoe kan die prettig ouder worden? Maar dat geldt ook voor de mantelzorger. Want als je dat samen bekijkt, dan gaat dat ook langer goed. Ja. Want als je nou kijkt, je hebt verschillende fases van dementie. Kun je nou ook zeggen dat daar verschil in zit in de eerste fase? Wanneer mensen het net te horen hebben gekregen, nou dan kun je daar nog boos over worden of zo. Maar wanneer je verder gaat in de dementie, is het dan dat daar ook juist dat onbegrepen gedrag nog meer naar voren kan komen? Ja, en ook wel ander gedrag. In het begin ligt ook wel een beetje aan de vorm van dementie, maar iemand met een vasculaire dementie bijvoorbeeld, dat zijn mensen die wat wisselen in hun functioneren, die heel helder kunnen zijn, maar ook momenten van verwachtheid kunnen hebben. En die realiseren zich dan veel meer dat het niet meer goed gaat. Daar kun je verdrietig voor worden, zelfs depressief. En daar moet je dan soms wel met medicijnen wat aan doen. Terwijl iemand die in een verder gevorderd stadium van dementie is, die kan bijvoorbeeld last ervan hebben dat hij niet meer snapt wat de omgeving zegt. Iemand zegt wat tegen je, je snapt de taal niet meer. Dat kan tot boosheid en frustratie leiden. Dat is een heel andere vorm weer van probleemgedrag. Ja. Vraagt ook een andere aanpak. Rosemarie, we hadden het net over fases al. Had Katrien het al over verschillende fases in dementie. Wat kun je nou doen als iemand altijd heel bang is geweest om dementie te krijgen bijvoorbeeld. En diegene krijgt de diagnose en de ergste angst zeg maar wordt werkelijkheid. En dan zit je in die eerste fase nog met heldere momenten en minder heldere momenten. Op het moment dat iemand helder is, weet diegene wat er met hem of haar gebeurt. Hoe kan je daar nou als omgeving zeg maar, of als familie, mantelzorgers het beste mee omgaan? Moet je dan eromheen praten? Moet je het vermijden? Moet je het benoemen?
Dat is natuurlijk wel per persoon verschillend. Ja. Want er zijn mensen die willen van niks weten en de mensen willen het naadje van de kous weten. Ik denk dat op zich begint met troosten. Hè? Want als iemand... het is slecht nieuws. Hè? Als je diagnose dementie krijgt, is het slecht nieuws, vind ik. En dan moet iemand ook verdrietig kunnen zijn. Als je eromheen praat en er niet op ingaat, dan kan iemand zich heel eenzaam voelen. Dit is wel een standaard antwoord, want het hangt echt ervan af van wie heb ik tegenover me. Maar ik begin met troosten van dat het slecht nieuws is. Ik vind het ook heel belangrijk, maar dan als arts altijd, om tijdig een diagnose te vertellen ook aan iemand. Om dan ook te kunnen vragen, gods, wat de eerste schok verwerkt te hebben, want dat moet iemand echt eerst kunnen verwerken. Ook te bespreken, wat zou iemand willen voor de toekomst? Hoe ziet hij zijn toekomst en wat is daar helpend in? Dat is wat ik er net zei. En dan vind ik het ook heel erg belangrijk dat iemand met zijn huisarts ook afspreekt. Wat zou ik wel en wat zou ik niet willen als ik ernstig ziek word? En dat kan in de loop der tijd veranderen. Hè. Iemand kan en mag daarin veranderen in die mening. Maar soms kan het mensen wel helpen om daar wat meer grip op de situatie te kunnen hebben. Door in ieder geval daar afspraken over te kunnen maken. Of in ieder geval te weten dat we hebben het erover, we komen erop terug. Nu is het op zich, want ik geloof dat u die vraag stelde. Hè, van, het is ook een beetje merk, God vindt iemand dat prettig. Het moet iemand zijn die vertrouwd is, die diegene goed kent. En ook vragen gewoon, waar is iemand bang voor? Dat is vaak ook al moeilijk, hè? Dat is heel moeilijk. Als naaste. Zo van, dat is heel moeilijk, maar dat kan een trajectbegeleider bijvoorbeeld ook. Ja, dat komt ook op de trajectbegeleider. Wel, kijk, God, die kan soms ook wat ik noem het altijd in de week leggen. Want ik noem het, als ik een diagnose aan iemand vertel, dan zeg ik altijd, God, dit is nu diagnose. De trajectbegeleider komt er naderhand nog een keer op terug. Maar denk gewoon ook eens na erover, zijn er dingen die je nu vast wil leggen of graag, die je wel graag wil doen, of die je voor de toekomst vast wil leggen van wat je heel erg belangrijk vindt, en heb het daar ook samen over. Dus eigenlijk je wensen met elkaar bespreken. Ja. En dat klinkt makkelijker natuurlijk als dat het is. Ja. Want dat is natuurlijk niet altijd zo makkelijk. Maar ik vind het niet benoemen kan voor beide lastig zijn, want dat betekent dat het geen onderwerp van gesprek is, terwijl het zo'n groot iets kan zijn, hè? Ja, en dat het overal voelbaar is, hè? Ja, maar ik kan me ook wel voorstellen dat voor de naasten zitten ook met hun eigen verdriet. Precies, en ik kan me voorstellen dat ze... maar juist dat samen is wellicht ook belangrijk. Maar ik kan me ook wel voorstellen dat mensen soms denken, ik laat het maar niet zien, zeg maar, want het is voor degene die de diagnose heeft gekregen het ergst of zo. Ik kan me wel voorstellen dat ik denk dat het ook in het begin voor degene die die diagnose krijgt het ergste is, dat denk ik. Maar voor degene eromheen is het ook heel heftig. Het is net als met andere slecht nieuwsberichten. Ik denk dat daar de begeleiding van die trajectbegeleider heel belangrijk is. Om te kijken, hoe doe je dat? Op welke manier? Op welk moment? Hoe heb je het daarover? Er zijn ook praatgroepen voor mensen met dementie. Ja. Om juist dit soort dingen ook soms juist met lotgenoten te bespreken. Voor mantelzorgers, maar ook voor de mensen met dementie zelf. Want dan bespreek je soms toch dingen anders als dat je dat met hulpverleners doet. Daar heb je de kopgroep voor, hè? Dat is geen afkorting, het heet gewoon kopgroep, hè? Ja. En dat kun je dan ook weer aan de trajectbegeleider vragen, hè? Ja. Maar misschien wel handig om te weten van, hoe kom je überhaupt aan de trajectbegeleider? Ja. Want daar hebben we het wel heel veel over. Ja, want ik zei net, ik vind het heel belangrijk als ik de diagnose vertel, dat ook dit stuk meegenomen wordt, hè? Toch wat naar de toekomst kijkend. Ik vind het ook belangrijk dat daarom die diagnose vroeg gesteld wordt. Dus wij stimuleren de huisartsen om tijdig, als er signalen zijn, zorgen bij familie, om tijdig onderzoek te doen en een diagnose te stellen of niet te stellen. Het kan ook zijn dat er niks uitkomt, dat is ook heel belangrijk. Hè? Misschien speelt er wat anders. Dus het begint met de stap naar de huisarts. En dat kan ook zijn dat iemand altijd al controles heeft of dat een praktijkondersteuner al thuis komt. Het kan ook zijn dat iemand bij een neuroloog komt voor iets of soms bij een internist wordt het ook wel, hè, dat er signalen zijn en genoemd wordt. Het begint met een diagnosestelling. En soms, maar dat is meer voor de huisartsen, als er nog geen diagnose is en er is wel zorg en twijfel. En er wordt ingeschat van, de diagnose stellen hier is best wel lastig. Soms willen mensen niks, willen helemaal niets
weten van een onderzoek of wat dan ook. Daar kan ook soms een trajectbegeleider worden ingezet, gewoon om wel al een stukje te begeleiden. Klopt. En kan naar de rand verstoppen. Ja. Dus de huisarts, dat is het eerste waar je naartoe gaat. En die kan dan zeggen van, we gaan over tot een trajectbegeleider. Die kan een trajectbegeleider aanvragen, maar die kan ook een diagnostiektraject aanvragen. Die kan ook iemand verwijzen naar het ziekenhuis. Ook dat hangt een beetje vanaf hoe oud iemand is, wat er precies in de hand is en ook wat iemands wens is daarin. Want dat is natuurlijk ook wel, sommige mensen die hebben afschuw voor het ziekenhuis. Ja, daar kom ik Dan vaak. kom jij dan aan huis. Dus jij kunt dan ook een diagnose stellen. Ja. Alleen gebeurt dat niet in het ziekenhuis. Dan gaat iemand niet naar het ziekenhuis. Nee. Soms, als ik denk van hier is toch nog onderzoek van de hersenen nodig. Daar kunnen soms redenen voor zijn. Dan gaat iemand daar wel voor op en neer naar het ziekenhuis. En er wordt ook bloed geprikt en alles. Dus het hangt er vanaf van wie het is, wat daar precies in de hand is. Best wel maatwerk eigenlijk. Het is wel maatwerk, ja. Maar dat is ook wel goed. En vooral kijken wat iemand zelf wil. Want soms zijn er mensen die per se naar het ziekenhuis willen. En soms inderdaad per se niet. Ja. Daar hou je rekening mee. Hey, en nou hadden we het straks ook al over onbegrepen gedrag, probleemgedrag. Wat doe je nou als, er is vast ook niet één antwoord op, maar als degene met dementie, je partner of jouw familielid, zich bijvoorbeeld heel erg verzet tegen een opname bijvoorbeeld, of een plek waar diegene nu woont. En wat ik net als voorbeeld... en die beschuldigt jou, zeg maar, ervan dat je diegene wegstopt, als het ware. Dat is natuurlijk heel pijnlijk, want je wil voor diegene met dementie het beste. Soms gaat thuiswonen niet meer, dan hebben we het wel al over een verdere fase. Maar iemand kan dan heel boos worden op de mantelzorger bijvoorbeeld. Wat kun je dan doen? Dat begint met het gesprek aangaan met de mantelzorger. Ook van wat is er, uitleg van wat is er precies in de hand. Naar degene zelf kijken, is die op de goede plek? Hè? Want dat is natuurlijk, iemand kan ergens geplaatst worden. Omdat het thuis niet meer gaat. En in het algemeen past dat. Lastig is natuurlijk dat in alle woonvormen met mensen met dementie, mensen met verschillende vormen van dementie wonen, mensen in verschillende fases van dementie. Maar als jij zelf in een beginfase zit, is dat heel erg lastig. Ja, ook confronterend lijkt me dat wel. En confronterend. Dus je zult toch, en dat is dan even, ik werk ook in het verpleeghuis, daar zul je ook moeten gaan kijken. Wat is dat voor iemand? Wat is nu wenselijk? Hoe kan het leven van iemand zo prettig mogelijk worden gemaakt? En dan kijken, god, kunnen we hier op de plek wat heeft iemand nodig? En bij wat iemand nodig heeft, kun je misschien tot de conclusie komen van dat is niet de beste plek dan. Dat zou kunnen, hè? Maar hoe komt, want dat kan je als mantelzorger wel bedenken, maar dat weet je natuurlijk ook niet. Dan is er geen trajectbegeleider meer, of wel? Nee, maar dan heb je wel een team in het verpleeghuis, dus dan, die dan die rol overnemen. Ja. En waar je in gesprek gaat om te kijken, wat is er nodig om het prettiger voor iemand te maken? Dat iemand het wel accepteert waar die woont. Want je wil ook iemand niet heel vaak verplaatsen. En soms kom je tot de conclusie dat je naar een meer passende plek moet kijken. Dat kan soms, ja. Nou hoor je wel eens dat mensen zeggen van, die persoon zit zo in zijn eigen belevingswereld. Hoe moet ik daar nou mee omgaan? Dat hoor je heel vaak. Als iemand altijd in een andere belevingswereld zit, en dat zie je als mensen wat verder in de dementie zijn, dan is het goed om soms in die belevingswereld mee te gaan. Dus niet de discussie aangaan, soms heb je mensen die denken dat hun ouders nog leven, terwijl dat niet kan. Als iemand 80 is, uitzonderingen dagen later, maar meestal leven de ouders dan niet meer. Het heeft geen zin als iemand daar echt van overtuigd is om daarvoor over in discussie te gaan. Dan kun je beter even meegaan en proberen af te leiden naar een ander onderwerp, maar niet een discussie aangaan, want dat leidt tot niks. Dat geeft alleen maar bij beide verdriet, want dat geeft heel veel onrust. Ja. Want voor die ander is het echt. Ja. Nou, heb je ook wel eens hoor je heel vaak, karakterverandering. Oh, was altijd een hartstikke lief persoon en nou, hoe moet je daar? Dat is heel lastig. Want ik zei net van, het is goed om te weten wie heb ik tegenover me, wat waren iemands gewoontes, hoe was iemand. In een dementie kun je ook van karakter veranderen. Je kan het, want je geeft als voorbeeld iemand die altijd lief was en dan heel pittig wordt bijvoorbeeld. Andersom komt ook voor. Ik hoor ook wel eens van familieleden van,
mijn moeder is Lekker nooit zo lief knuffelig. geweest. En opeens een hele goede band met iemand kunnen opbouwen waar dat jarenlang niet mogelijk was. Ja, dat vraagt heel goede ook analyse. Dus ook goed uitleg van de trajectbegeleider of als iemand al ergens woont van de psycholoog bijvoorbeeld. Wat er nu veranderd is en hoe daarmee om te gaan. En dat vraagt wel veel van de omgeving, want dan moet je ze accepteren dat iemand niet meer is zoals hij was. Ja. Ja. En dat is dan ook wel weer pijnlijk voor, pijnlijk voor de omgeving. Ja. Want het is wel een stukje een stukje loslaten van wat je gewend was. En Ja. dat is verlies en dat geeft ook verdriet. Ja, zeker. En dan is het ook natuurlijk de kunst om de mens achter de ziekte te blijven zien. Ja. Ja, maar iemand kan dus veranderen, dat maakt het dan lastig. Maar goed, dat betekent dat je ook opnieuw moet kijken. Hè, van iemand blijft niet steeds hetzelfde. Dat als er opnieuw iets voordoet wat een probleem oplevert, hè, want daar hebben we het nu over. Dat je opnieuw gaat kijken, van, hoe komt dat? Niet denken, dat was altijd die reden, dan zal dat nu ook wel zo zijn. Nee, dat kan opnieuw, dat gebed wat jij net noemde als voorbeeld. Hè, opnieuw kijken. Heeft iemand ergens last van? Is iemand ziek? Is er in de omgeving wat veranderd? Ik hoorde dus straks van iemand die ergens is komen wonen. Dan kom je opeens tussen mensen met dementie. Die jou niet snappen, jij snapt ze misschien niet. En dat geeft natuurlijk ook weer allemaal veranderingen. Dus je moet altijd per situatie opnieuw gaan kijken. En ook het niveau van dementie, of het niveau van het geheugen, maar ook of het karakter verandert of niet, moet je daaraan meenemen. Ja. Dus ook in die zin is het maatwerk. Ja, maar ja, op zich, dat haal ik wel heel erg uit deze avond. Er wordt in ieder geval goed gekeken naar degene met dementie, maar ook goed naar de omgeving. Ja. En ik hoor eigenlijk ook wel een soort van oproep, voor zover ik dat zo kan benoemen, aan de omgeving, de mantelzorgers. Schroom niet om kenbaar te maken waar je tegenaan loopt bij de trajectbegeleiders. Nou zeggen we dat wel elke maand zo ongeveer, maar dat is ook wel heel belangrijk. Omdat er dan wellicht wel wat gedaan kan worden, of het verlicht in ieder geval, voor zowel degene met dementie als de mantelzorger. Ja. Nou, dat lijkt me een mooie afsluiting. Ja, nou, even wachten. Heb jij tips daar voor ben ik wel ons? met je eens. Tips. Nou ja, ik hoor hier een hele belangrijke tip. Dus schroom niet om de vraag te stellen. Ja. Weet ook dat dit voor iedereen die met deze ziekte te maken heeft zo lastig kan zijn. En dat niemand het aan je neus ziet als er een probleem is. Dus als je moeite hebt met dingen, met de omgang of zelf dementie hebt en denkt van god, in het beginstadium denk van stel de vraag. Mensen die vragen kunnen geholpen worden. Hè? En dingen zijn niet gek of vreemd, hè? Nee. Ik vind niet zo snel iets gek of maar vreemd. het is wel belangrijk om te beseffen. En het is soms jammer als je achteraf achter dingen komt. Vooral voor, dat horen we ook voor mantelzorgers terug. Wat had ik dat nu maar geweten. Ja, Dus ik hoop dat deze avond daar wat aan bijdraagt. vast wel. Nou, in ieder geval namens het publiek hier en ik hoop ook voor de mensen thuis. Heel hartelijk dank, Rosemarie, dat je hier ons over onbegrepen gedrag hebt willen vertellen. En ja, zijn er nog altijd vragen, dan kunt u altijd nog terecht bij de trajectbegeleider, mocht u daar al mee van doen hebben. In ieder geval voor vanavond is het heel hartelijk dank dat u gekeken heeft. We hebben de volgende keer, dat is 8 april, hebben we wederom Alzheimer Café hier in de Kemphaan. Wees er weer bij, zou ik zeggen. Want we gaan het hebben over wat helpt me om in balans te blijven en te komen. En dan wordt mindfulness naar voren gebracht voor de mantelzorger, maar ook zeker voor de persoon met de dementie. Voor vanavond wensen wij u allen Een fijne avond. een fijne avond. Dat is